Drankgebruik jet bij Noord-Eerst-Friesland zal het. In de regio binnen een soort drankketen. Burgemeester Adema vindt dat ouders te makkelijk door haar band die te volle drinken. Misschien ik dat altijd weten dat het ben drankbroekt. Ik dat altijd weten hoe het uitwerkt. Als de ben jongens op stap binnen. En ik zou graag willen dat de ouders zich bewust binnen van die effecten. En dat ik met de ben op praten hier. Bij een soort verkeers- en geweldsdelicten is er alcohol in het spul. Ik zag het gewoon in de politierapporten waarom dat een aantal incidenten rondom geweld is, maar als mijn man de voet gaan, maar ik de alcoholcontroles in het verkeer. Daar komen toch vaak situaties ervoor waarbij dat alcohol toch een belangrijke rol speelt bij ongemakken. Maar voor de jongeren zelfs is het ook net goed. Het is slecht voor de hersenen, het is slecht voor het opgroeiende kind, dat is dan mooi zeggen. En vooral het misbruik daaronder mag gewoon keihard aanpakken. Absoluut. Er wordt in de regio al een soort dienen om preventie. Op scholen en in sportkantines wordt voorlichting doen over de gevaren van drank. Soms worden ouders daarbij belutsen. Nou, we hadden daar voorbeelden van de keten die hier in Achtkastelen binnen. Daar hebben wij samen met de gemeente een project opgezet om daar een convenant op te tekenen. In dat convenant wil ik deel zetten dat de ouders of degene eigenaar van het perceel daarvoor tekening maakt. Dus op dat gebied worden ouders bij belutsen over het gedrag van degene op dat perceel. Dus ook hun eigen jongeren. Wij jouwen ik ouders zelf voorlichting door middel van de vrijwilligers. Ouders van drinkende band binnen net verrast door de oproep van haar burgemeester. De jeugd gaat er heel makkelijk mee om. Steeds verder mee drinken. Dus ja, dat snap ik wel. Ja. Dat ze daar wel zwaarzaam op binnen. Dat vind ik heel erg goed. Nee, dat is net verrassend. Want je ziet een heel prot in de kranten. En, nou, toch ongelukkig mijn band die vrij jong binnen. Ja, je weet net altijd de drank achter het stuur is. Maar nee, ik vind het voor de ouders heel verantwoordelijk om er met je band te hebben. Ja, goed. Je waskous en je ziet de gevaren, zeg maar. Ja, de rest is toch aan hunzelf. Ik bedoel, wat ze bij de oorlog kan je dan niet zien en dat kan ik niet 10 keren.